Yo mensen, mijn naam is Sven. Mijn naam is Koen. En vandaag gaan we een raket bouwen. Let's go! Het is zover jongens, wij hebben op internet een raket gekocht. Precies, we vonden op internet dus een raket. We gaan even in het licht staan. Maar wij wilden het al heel erg lang, maar het is ontzettend duur. Maar aangezien de video's best wel lekker gaan, dachten wij, het is wel tijd voor een raket. Precies. Daar is een prachtig mooi veld om een raket, ik weet niet hoeveel meter omhoog te krijgen. 350 meter. Dat is drie keer die toren bijna. Ja, die toren is 100 meter. Vliegruim. Ik weet niet hoe dat zit. Geen idee. Maar het zal wel goed zijn, want het mag. Webshop. Het is Nederlands webshop en alles erop en eraan. Dus die gaan we even pakketje, want die is binnen. Die is binnen. Ja, ja, ja. Pakketje. Nou, genoeg. Genoeg pakketjes. Ja. We hebben een voorraad. Carwashforyou.nl. Kan je prachtige spullen. Ja. Oh ja, trouwens, misschien ook wel leuk om te vertellen. Wij gaan wat serieuzere video's af en toe als extra video. Echt als extra extra. Als extra gaan we uploaden. Want we gaan namelijk uitleggen. Hoe werken onze producten nou die we eigenlijk verkopen? Ja. Want we hebben les gehad, we hebben alles erop en eraan. Prachtig mooie filmpjes. En we zijn verbaasd. Kort en krachtig. En inderdaad, jullie gaan dat soort filmpjes binnenkort zien. Dus er komen wat serieuze video's voor mensen die het interessant vinden. Dus het is niet echt content, maar het is leuk als je het interessant vindt. Nou, genoeg gelul. Even openmaken het pakket. Pakketjes aangekomen. €82,85. Dit is een dure hobby. Dit is een dure hobby, inderdaad. Maar wel een hele vette hobby volgens mij. Want we hebben hier ook... Dit zelfs... Nee. Verpakking van het. Ah ja. Kijk, we hebben... Dit lijken die, hoe heet het? Die Zink 901. Nee, niet 901. Zink... Zink 4, 5, dat soort types. Ja, precies. Dit lijken zinkproducten. Dat is al goed. 18 plus. Dat zijn we. Oh! Nou, dat is chill. Dat is al open. Wat hebben we nog meer? Staalwol. Zo, is echt wol. Moet je voelen hoe zacht. Oh ja, ik krijg er nu al jeuk van. Ja, ik kan het zeggen, jij kan er niet tegen. En hier gaat het allemaal om. Belangrijk. Precies. De raket. En de raket daar zit in. Iets wat jij heel goed kan en dat is. Knutselen en vouwen en precisiewerk. Nou, laten we. Met parachute. Ik ga hem even in elkaar hapsen, flatsen. Ja. Een paar vette sticker voor jou stickertjes erop plakken. Oké, jongens, we zitten nu lekker te knutselen. Alle boekjes. Het lijkt net kerst, hè? Op de grond, cadeautje uitpakken, heerlijk. We hebben ook lijm nodig, ik ruik wel lijm. En dit wordt een lanceerplatform, dit ding. En ik zag op de doos, met de engine C6-5 gaat die 183 meter hoog. Ja, en wij hebben ook een motor. Ja, en ik had dus gevonden, met een andere motor, haalt hij dus de 300, of stond op de website. Dus ik ben netjes. Ik ben benieuwd. Wat vind jij nou ineens? Nee, er lag nog een doos. Oh ja, we hebben allemaal, er waren nog wel ontdekkers. Oké, jongens. De raket krijgt nu zijn grootte. Deze moet hierop. Zo, ik heb genoeg lijm gebruikt. Dat is één ding wat zeker is. Hoppakee. Echt knutselen. Het is echt... Ja, het is niet... Je koopt een raket en je gaat loungen, hè? Maar... Op zich is dat wel leuk, vind ik. Gewoon een beetje... Je bent even bezig. Nou, dit zijn echt die vliegtuigjes van vroeger. Zo'n bouwpakket. Alleen dan wel echt... Echt, serieus, het is wel echt leuk. Wat Koen de mooie stickers aan het kijken was, zit hij met zijn duimpje hier in dat ding vast. Zit vast in de PVC-lijm, jongen. Nou, we hebben dit, moeten even gaan drogen. Deze stickers gaan wij daar zeker niet op plakken. Nee, zijn eigen mooie sticker voor jouw raket wordt dit, jongen. De eerste sticker van jouw raket. Zo, de eerste keer de ruimte in. Ja, ja. Oh, met ballonnen. Hey, als deze echt... Dat wil ik echt een keer nog in mijn leven doen. Zo, maar dat is heel duur, hè. Van die weerballonnen. Dat is bijna €1000 om dat voor elkaar te krijgen. Heel vet. Als we echt lekker gaan, waarom niet? Investeren. Precies. Prachtige. To the moon rocket. Nou, zolang wat de coins maar goed gaan, hè. Nou, vet. Ja, mooi. Holy shit, wat een parachute nog, hè. Best een groot parachute. Ja. Even kijken hoe dit moet. Wat heb jij? Ik heb een bouwpakket. Ja, lanceerplatform. To the moon. Hij staat geprepared. Kijk hoe mooi dit is. Dit is heel vet. Dit is echt... Wacht. Ja. Als micropyromaantje hou je hier wel van. Zeker. Dus kijk voor de wind. Daar houden we natuurlijk rekening mee. Ja, dat is wel even belangrijk. Want als het parachute komt eraan. Het ziet er leuk uit als we zo door de stad gelopen. Vooral jouw boekraket. Of zal ik dit doen? Dat we minder boekraket achter. Nee, dat is leuk. Nou, beter kan niet, hè? In toezicht van de... Politie. Echt letterlijk, veel mij. Achter mij staat nu politie, volgens mij. Met een laser. Met een laser. Nou, ik ben wel benieuwd hoe hard dit ding gaat eigenlijk. Ja, ik ook. Met een laser. Zo, dat is vet. Vraag of ze dat willen meten. Ja. Gaan we? Nog even 10 seconden, we gaan aftellen van 10? Ja. Oké. Ondertussen wordt de hele controle met scooters gedaan. Het is allemaal hier controles, maar goed. Ja. Oké. 10, 9, 8, 7,
6, 5, 4, 3, 2, 1. Doe normaal. Oh, ik krijg het in mijn buik van jou. Hij doet het niet. Ik krijg het echt in mijn buik van jou. Poging 2. Nou. 2, 1. Dat was een flinke pat. Wel een pat, ja. Hè? 2, 1. Nee, ik snap het echt niet. Wat gaat hier? We hebben net een filmpje gekeken. Je houdt hem ingedrukt. Dat ding gaat gloeien. En dat is het. Dan maar als een vuurpijl. Daar zijn we toch beter in. Dan maar met een lontje inderdaad. Ja, want we hebben hier nog meer nieuwe batterijen. Het werkt allemaal niet. En weet ik voor wat. Nou, dan maar lekker zo. Kom op, hij moet het doen. Kom op. Wat een geluid geeft dit, hoop ik. Perfect. Oh. Kom op, open, open. Parachute. Parachute. Oh oh. Parachute. Oh oh. Ja. Ja. Oh mijn god, what the fuck? Wat vet. Oh. Ik wat zie hem geen eens. Waar is hij? Kijk hoe vet. We moeten er achteraan rennen. Pak. Rennen. Wacht, pak die ding. Wat vet. Hij moet hier liggen. We moeten een blauw parachute vinden. Oh, bijna in het water. Ja, ik zie hem inderdaad. Wat vet! Hij is nog heel... Holy shit! Wat vet, hè? Nou, dit was die 3 uur wachten wel waard. 4 euro per motor. We gaan er nog één doen. Ja, we gaan hem allemaal... Nou, fik erin met dat ding. Ja. Oh. Oh ja, ja, hij gaat. Raket! To the moon! Oh. Oh. Wow. Hij gaat nu wel scheef. Oh ja, oké. Okay. We kunnen hem misschien vangen. Kijk. Kijk. Daar gaat hij. Kijk Koen rennen, kijk Koen rennen, kijk Koen rennen, kijk Koen rennen. Oh, ja. Hij heeft hem. Dit is lijp hoor. Dit is ziekelijk lijp. Oh, maar ik dacht echt, we zijn hem kwijt. Ja. Maar door die parachute gaat hij zo ver met de wind mee. Hij was top. Nog een keer. Nog een keer. Are you ready, Drerry? Ik ga mijn best doen voor jullie om hem goed op beeld te brengen. Ja, dat snap ik. Het is leuk. Het is 4 euro per keer. 4 euro per keer. Dat is echt wel. Maar goed. Het is leuk. Het is leuk. Ready, Drerry? Ready, Drerry. Jeetje, oh, die gaat snel. Waar is hij? Oh, daar. Ja? Oh, ja. Vangen dat ding. Je ziet hem weer niet op camera. Hij is zo hoog. Kijk, daar gaat hij. Maar nee, op zich, kijk, daar gaat hij. Nou, prima. We zijn net omhoog gegaan en hij ligt hier. What the fuck? Oh. Ik ben de laatste keer. Ik schiet hem toch een beetje die kant op. Ja, die andere motor denkt niet dat hij werkt. Nee. Kunnen we hem nog proberen straks. Als laatste kans. Ik heb hem ietsje schever. Moeten we iets minder ver rennen. Ja, precies. Het zou mooi zijn als hij weer precies landt op dit punt hier. Oh, dat moet wel lukken. Ja, dit is gaaf. Are you ready? Ik ben ready. In 3. To the moon. 2. Hey! To the moon! To the moon! Oh. Vet! Open! Ik ga open! Rennen! En Sven gaat hem vangen hoor! Sven gaat hem vangen! Hij gaat hem vangen! Hij keert! Pakken! Net niet! Andere kant van het water, kijk, hij springt er overheen! Jongens, die dingen gaan zo hoog, zo vet. Dit is echt heel dik. Zelfs dit veld is bijna gewoon te klein om hier raketjes af te schieten. Dit is echt heel sick. Dit is echt, echt heel leuk. Oi, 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 jongens. Het was weer een geweldig avontuur. Het was prachtig. Het was prachtig om te doen. Ja. Ik hoop dat jullie deze een beetje leuk vonden. Vergeet jullie niet te liken en een reactie achter te laten. Vergeet niet te abonneren. Ja. En wil jij zo'n mooie Instagram sticker of een wat voor sticker dan ook? Check even stickerforyou.nl. Juist. Want... dankzij jullie kunnen wij dit soort prachtige mooie video's maken. En als jullie dit gaaf vinden, jongens, wij willen echt wel lijpere raketten kopen. Precies. Lijpere motoren die erin nog gaan. Nog zieken naar specialisten gaan en vragen hoe en wat. Maar dat is allemaal voor je in de toekomst. Mensen, bedankt voor het kijken. Later.